Wat het deze docht? Hij komt op mijn hof en was aan rouw. Hij wil al die bouwen. Die wordt hier niet oud. Hij wil controleren of wie er versturen. Dat het hij zich dacht. Hij op mijn hof. Hij maakt mij drof. Hij op mijn hof. Hij zit in mijn stal en is al aan kou. Hij wordt hier niet oud. Waar is de reden van de OLT? Wij willen nou zijn. Ik heb een probleem. Wij het ze niet aan. Ik breng hem in stal. Dan mag ik hem koud. Hij wordt niet meer oud. En komt hij in droog, zwiem maar omhoog, en blijft nog wat over, komt petroleum druiven.